Hallo, welkom bij weer een nieuwe video. Deze week zal ik wat bakken, maar zonder recept. En ik hier hem via Discord en via Instagram vregen. Linkje van de Discord staat in de bio. Om in te sturen wat ik bakken moest. En uiteindelijk is het dit een red velvet taart. Oké, heb ik nog nooit bakken zonder recept. Überhaupt net. Dus we zullen zien of het lukt of net. Op zich heb ik wel vertrouwen in mezelf, want ik bak wel vaker dingen. Dus het mag wel iets worden, maar nou ja, we zullen het zien. Als eerst gaan we even naar de winkel. Let's go! Wel lastig, want ik heb dus eigenlijk geen idee wat ik erin had. Maar ja, ik bedenk maar wat. Ik ben weer thuis, inclusief alle boodskippen. En je bent vast heel benieuwd wat ik al hier heb. Hè? Chocolade, poeierzoeker, monchou voor de crème spul wat erop zit, vanillezoeker, normale zoeker, zelfrijzend bakmeel, cacaopoeder, roomboter, kleurstof, want ik wist net hoe ik hem onze reet krijgen moest. Ik denk dat het gewoon kleurstof is. En oi, stap 1. De oven doen. Stap 2. Het bakblik invetten. Nou, dat heb ik nou dus ik al niet in. Maar dit is echt top, want je kan het sowieso net misgaan. Want ja, dit is wel makkelijk. Dit idee wie je trouwens opstuurt toch gewoon laagstreepje Daniel op Instagram. En via Discord winnen ik nog heel veel oren-ideeën opstuurt, zoals dissen. Heel erg leuk en heel erg bedankt daarvoor. Nou ja. Ik heb dus geen idee hoe ik dit nou dwam had. We beginnen gewoon en we zien wel enigje. En we zien wel of het lekker is of net. Ik weet het net. Nou, als eerst wat zoeker. Hey, oké. Ik klik oi. Huppakee. Oi, mooi zoeker. Super mooi, super mooi. Nou, zo. De chocolade hierin. Ja. En dan dus mooi de boter. Jeetje. Echt zwier. Nou, dit moet nou smelten. 5 minutes later. Wauw. Wauw, wauw. Nou, prachtig toch? Wat ik nou doe. Ik doe dit chocoladespul bij dit spul. Maar, ik weet, hier zit aai in. Dat is warm. Als dat gelijk bij elkaar dus, dan worden die aaien, die gaan dan, ja, sieren. Ik weet net, die gaan vies worden. Want die aai, ja, dat, ja. Maar dus heel langzaam. Best. Dus het noting ik die het van de zelfrijzend bakmeel. Cacaopoeder bij. Ik denk dat noting het is omdat reden spul erin te doen. Dat wordt reed. Ja, nou. Huppakee. Hij is net reed. Ja, het hele nut van deze taart is waarom dat het reed is. Maar ik krijg hem aan het reed, want ik heb het hele pakje er al haast in gegooid. En ja, hij is nou gewoon helemaal leeg. Ik denk echt net dat dit zoen is om dan zoveel kleurstof te eten. Maar oké, zo ziet het er nou uit. Het is net reed, maar ja, we kennen er even niks van. Ik had hier dus om de bakmix even te proeven. Eigenlijk was dit net van, want er zit er al ei in. Alleen nog, ik ben er net zo bang voor. Ja, maar ik denk dat er wat meer bloem in had. Of zelfrijzend bakmeel. Wat we maar weer even proeven. Het is echt best wel lekker. Ik denk dat het kleren staan. En erin. Nou, de taart is al. Maar nou, dan giet er nou de oven in. Ik doe hem eerst wel even van 10 minuten of zo. En dan zoek wel even en dan, nou, daar zullen we dan wel weg. En dan is het nou tijd om de botercrème te maken. Eerst de monchou, nou die doe ik gewoon helemaal. Huppakee. Boter. Het ziet er wel mooi uit, vind ik. Nou, de timer gaat al. Dus, het is tijd om te checken hoe de taart erbij
Hoe die gaat? Zeker één inprikken. Zeker één inprikken maar een verjaardag. Oké, nee. Die is nog net klaar. Oké, die kennen nog wat 10 minuten in. 11 minutes later. Hij scoort helemaal. A little longer than a few minutes later. Kerst toch nog steeds net eten. Many minutes later. Nou, poging. Nummer op jou. Oké, ho. Maar de vierke erin. Hij komt er wel droog uit op zich. Dus ik vind het klaar. Hij heeft er echt een uur in zitten nou. Dus ik ben er wel klaar mee. Ik heb hem er gewoon uit. Hij is trouwens echt totaal gewoon net wit. Oké, nu maak ik dit papier er nog onderweg. En ik weet net zo goed hoe ik dit... Ja! Yes! Wow! Nou, huppakee. Nou. Wow. Big up, maar nou, vind je het prima. Hey, nou is er al. Nou, ik heb nog best wel lang in de keuken staan, dus nu heb ik wel zin in een stukje taart. Hopen dat het dan even lekker is. Ik vind hem er mooi uit, Jen. Het is net red, het is geen red velvet, maar ach ja, je mat er wat. Daar gaat het dan. Het moment. Hij is echt lekker. Hij is echt heel goed lukt. De crème is echt super lekker. Wel wat zwiert, maar wel echt heel lekker. En de taart zelf is denk ik eerder een brownie dan een taart. Maar wie houdt er net van brownies? Dat is echt vet lekker. Oké, is het een red velvet cake? Nee, net echt. Maar is dit een goed recept? Ja. Oh yeah. Ik vind hem slagen. Hartstikke lekker. Dit weer de aflevering van deze week. Vergeet net te liken en te abonneren en weet ik volle wat. Dan zie ik je morgen weer. Geer ik dit eerst even helemaal opeten, want dit is echt super lekker. Aju paraplu, doeg!